Roan is een 19-jarige jongen die het op 21 april zijn eerste marathonren zal, of draven zal, mag ik eigenlijk zeggen. En dat is die van Enschede. En dit zal voor hem net alleen een fysiek, maar ook zeker mentaal een flinke uitdaging worden. En die uitdaging gaat hij vrijwillig aan. Maar er zijn een protte jongeren die onvrijwillig mentaal uitdaagd worden. Ien op de zo'n jongeren had depressieve klachten. Ien op de traaien ervaart prestatiedruk. En 75% van de psychische problemen ontstiert voor het 24e levensjaar. Dit kun je hem lezen op de site van Mindus, waar sto die bekend maakt dat sto deze marathon draven gist. En door bist hier om te vertellen wat die motivatie is. Want wat ik kreeg ontvallen wie, dat vind ik nogal wat. Dat iemand op de traaien jongeren onder de 24 jaar prestatiedruk viel. En iemand op de zoon van de jongeren depressieve klachten had. Ja, de cijfers die liggen er net om. Nee, zeker net. Ik ben best wel schokkende statistieken. Van ouders die hetzelfde jongeren als Ben hebben misschien. Die hadden het misschien helemaal net iets terug. En het speelt wel heel boot onder de jongeren. Ja, en do vertelst ook dat je in die naaste omjouwing de gevolgen van mentale problemen zien hast. Terug deze marathon te doen, was je dan daarmee hun steunen en hoe is dat doen? Nou ja, natuurlijk, de aanleiding is vooral dat ik het ook in mijn omgeving zien heb. Maar ik wil natuurlijk ook andere jongeren in Nederland helpen. Net alleen bekend die er les van houden had. Maar dat is voor mij heel wat de aanleiding geweest. Omdat het wel echt duidelijk wordt hoe ernstig het is, het probleem. Ja. En ik hoop dan met mijn actie daar wat moois om te kunnen verhoren. Ja, want Mind Us, dat is een stichting, organisatie die het oprichten is om jongeren weerbaarder te maken, zodat ze weer meer grip krijgen op hun mentale zoens. Hoe bist je hier samen in onrekking aan? Nou, ik had dus ziekje maten om een goed doel, om te steunen. En al vaak komt het dan uit bij een kika of iets met mijn spierziekten. Alleen ik had daar net echt ervaring mee, persoonlijk. En je mij wel. En dan had ik daar iets meer motivatie voor. Nou, en zo ben ik ziek in en eigenlijk Mindus is daarin de grootste in Nederland. En dat leek me een hele goeie. En daar heb ik contact mee opgenomen. En die waren heel enthousiast. Die wilden me wel extra vol mogelijk daarin helpen. Dus zij is dat vrij snel tot stand kwam. Ja, en ik zelfs de hamvraag. Doe gist een hele marathonrin of gist een hele marathonrin? Ja, ik had de vraag ik al van bekenden gekregen van hoe vier je dat dan? Of dat is dan heel? Maar nee, ik doe een hele marathon. En dat is 42,2 kilometer. Poeh, dus doe best al druk in training, of net? Ja, ik ben nu 2 maanden bezig. En ik had nu nog een maand om me verder voor te bereiden. Ja. Dan is het zover. Ja, en hoe is het ervoor? Ja, het gaat wel goed. Ik ga over een wagen ga ik nog 32 kilometer aan. Dus ik zit wel op niveau. Wel, qua hoe mijn schema rent, ben ik wel mooi op niveau. Ja, want zo'n marathon draven, dat is natuurlijk net niks. Hè? Daar mag je natuurlijk inderdaad wel goed voor trainen. Dost je dat zelf of haast je begeleiding vregen van iemand die er ook vaker mee te krijgen had? Nou, ik zal die marathon met 2 vrienden van mij rennen. En die hebben me een trainingsschema teruggestuurd. En daar hou ik me zo vol mogelijk komen. Dus, ja. Die kan me ook wel helpen. En als ze iets hadden, dan kan ik hun daar wel in helpen. Dus dat is wel heel fijn om daarin bekend te hebben. Ja. Maar zij helpen we ook wel een beetje daarin. Ja, en Doof was natuurlijk zo volle mogelijk geld op Helly van deze stichting. Bist al een eind op streek en werk je meestal daar steunen? Nou, de teller staat nu al met al mijn contant geld er bij wel boven de €250. Ja. Dus dat gaat, wat mijn verwachtingen betreft, hartstikke goed. Ja, en haast van diezelfde ook een bedrag in de holle van dat zou heel mooi wezen als ik dat helje. Nou, ik ga een doel stellen van €1000. Dat zou ik heel mooi vinden dat we dat helpen kunnen. Ja. Maar al is het
nog 2 weken en we zijn daar al heen. En ja, dan wil ik natuurlijk zo vol mogelijk eruit halen. Dan kunnen we nog vol verder gaan. Maar het doel voorlopig is €1000. Ja, en nog even voor de mensen die het luisteren. Waar kunnen mensen hun geld doneren? Ja, ik had een Instagram pagina, @Rowan van der Wal. Dus gewoon Rowan, R-O-A-N, van der Wal, Alleonekwa. Daar deel ik een beetje updates hoe het gaat. En daar staat een linkje naar mijn actiepagina en daar kunnen mensen doneren. Ja. En ik weet net dat Jim die link verspreiden kunnen. Maar, Nou, dat zal vast de mouw om te passen wezen. Hey, en Rowan, ik wens je een heel soort succes. Dat is op 21 april die hele marathon uitdraven kist. En dat zelf ik nog even ademoer hast als het oer de finish komt. Dat is ik nog even goed juichen kist. Hey, ik vind hij nou al een topper, want het is een hartstikke goed doel. Succes, Rowan van der Wal. Dank u wel.